Voor de muziek op belangrijke momenten grijpen we vaak terug naar grijs gedraaide clichés. Klassiekkenner Sander en rocker Thibaut gaan elk in hun eigen genre op zoek naar nieuwe klassiekers. Klassiekers voor de grote dag, voor een huwelijk. Ik denk 75% van alle video's die ooit gemaakt zijn over een vers bruidspaar dat uit de kerk stapt, is op dezelfde muziek van Felix Mendelssohn, de bruiloftsmars. En... rijst. Daar komt de bruid. Dat is eigenlijk muziek van Richard Wagner, een bruiloftskoor uit een opera. Het is mooi, maar mensen willen soms ook iets anders dan klassieke muziek op hun bruiloft. En ik denk meteen aan een classic, echt wel. John Legend, All of Me. 'Cause all of me loves all of you. Meliger wordt het eigenlijk niet, hè? Nog iets melig van een soortgelijke muzikant, Bruno Mars, Marry You. Dat is een party ook, hè? Ja, dat is al andere schoenen aangedaan. Ja. Dat is zo, ja. Hey baby, I think I wanna marry you. Maar we hebben nood aan een nieuw huwelijksnummer dat we klassieker mogen noemen. En ik heb een voorstel, een nummer van de band Red Hot Chili Peppers, Hard to Concentrate. Het is eigenlijk Flea, de bassist, die wilde trouwen met het meisje waar hij toen mee aan het daten was. Maar Flea is meer de man die doet en minder, hey, wil je met me trouwen? Maar zijn bandlid Anthony Kiedis die schrijft gewoon een huwelijksnummer, een huwelijksaanzoek voor zijn goede vriend Flea. En het goede daaraan is dat de Red Hot Chili Peppers eigenlijk heel veel nummers hebben gehad die... Het ging vaak over seks en Suck My Kiss en Suck My Nog Iets. Okay. Zo van die dingen. Dus het is een soort van primeur voor de Red Hot Chili Peppers dat ze een huwelijksaanzoeknummer geschreven hebben. Een beetje de zachte kant van een pikante Chili Pepper band. Zo is het mooi verwoord. Ik denk dat het tijd is voor een vrouwelijke componiste. Dit is een primeur, hè? Die hebben we nog niet gehad. Maar er is één vrouw die perfect past voor het huwelijk. Clara Schumann. En haar eerste pianoconcerto. Ik vind het ook heel romantische muziek. Ik zou het meteen op mijn eigen huwelijk laten horen. Het is ook een symbool voor elke dag voor elkaar kiezen. En dat heeft Clara ook gedaan met Robert. Want ze mocht niet trouwen van haar vader. Ze is naar de rechtbank geweest. Ze wou met Robert Schumann trouwen. Ze was moeder van 8 kinderen. Ze wou 8 kinderen. En ze was vooral ook een vrouw die altijd geloofde in haar man. Want haar man Robert Schumann had heel veel last van depressies. En Clara Schumann is er altijd voor haar man geweest. En dus dat verhaal en die romantische muziek... Sorry, dit is de perfecte nieuwe klassieker voor een huwelijksdag. Ja, Sander, de nieuwe huwelijksklassieker. Wat gaat het zijn? Ik vind het een mooi verhaal van de Red Hot Chili Peppers. Zo een zachte kant laten zien. Maar ik wil niet per se bij een huwelijk mij... naakte mannen, muzikanten voorstellen met alleen maar een sok rond een ding. Ja, dat snap ik. Dus? Clara Schumann. En haar pianoconcerto. Ja. En dan zo samen in de zetel zitten, naar de trouwfoto's kijken met die muziek van Clara Schumann. Oh, dit wordt ongemakkelijk. Schatje, dit moet ook niet. Schatje, dat was toch een schone dag. Ik heb je gelijk gegeven, maar dit moet echt Schatje, niet. Hoe schoon was die een dag met dit ons moet, twee? Dit moet niet.